Hallo iedereen en welkom bij weer een nieuwe vlog van Shopping Center Overvecht. Vandaag is het weer zover, het is weer maand mei en dat betekent de TV Heldenmaand is weer begonnen hier in het Shopping Center. En het wordt weer een fantastische maand met allerlei soorten leuke activiteiten. En vandaag is het eerste weekend van de TV Heldenmaand en dat betekent dat buurman en buurman weer op bezoek zijn gekomen in Shopping Center Overvecht met de klus Vijfkamp. Kijk eens, ik heb het net over ze en daar zijn ze weer. Kijk, hier staan ze, hè? Buurman en buurman. En vandaag is het shoppingcentrum Overvecht met de buurman en buurman klus Vijfkamp. En wat kan je dan allemaal doen? Nou, je kan een muurtje metselen. Je kan spijkers slaan op buurman en buurman. We hebben de kruiwagenrace. Je kan dozen stapelen. En natuurlijk hebben we ook het grote gereedschapsspel. En over gereedschap gesproken, daar gaan we vanmiddag om 3:30 ook nog wat mee doen. Want daar zijn wij met z'n drieën met de grote klusshow. En wat zeggen we dan altijd? Ajeto, klussen doe je zo. Jullie hebben het gehoord, het wordt weer een fantastische video, dus blijf lekker kijken en tot zometeen. En oh ja, vergeet niet te abonneren op ons YouTube kanaal, want dan kun je alle leuke video's volgen die straks gepost worden vanuit het Shopping Center. Veel kijkplezier! Nou, hier ga je spijkers slaan. De kinderen mogen dan op de spijker een paar keer slaan en dan krijg je zo eigenlijk al een stempel. Dat gebeurt hier. Oké, super. Leuk dat je er bent. Dankjewel. Ja, bedankt. Ja. Kiezen. Zeg maar, welke hamer wil jij? Paars. Ja? Die? Waar je dat? Alsjeblieft. Nou, ga maar slaan hoor. Deze. Hier moeten we hem neerzetten. Kijk eens. Laten zien. Dus ik ga ook even een tik geven op de spijker om het even voor te doen. Moeten we natuurlijk niet scheef slaan. En wat is hier precies de bedoeling waar je bij staat? Nou, buurman en buurman gaan verhuizen. Dus we hebben een verhuisdoos van buurman naar buurman. Die brengen we met de kruiwagen naar buurman en buurman toe. En dan komen ze met de kruiwagen weer terug. En de doos mocht natuurlijk niet vallen onderweg. Het was al het spullen kapot. Ah, oké, super. Nou, leuk dat je er bent. En dankjewel. Fijn. Ja? Oké. 3, 2, 1, go! Zo, die is snel. Snel! Ja, ik ben verloren. Ik win ook nooit. Mijn lievelings. Het kruiwagenspel, de eerste van de vijf. Ja. En dat is jouw lievelingskleur zelfs. Wauw. Goed gedaan. Heel goed gedaan zeg. 3, 2, 1. Snel. Hou erin. Hou erin. Ja, goed zo. Zo. Hallo, goedemiddag. Hallo. Hoi, hoi. Wat is er te doen met deze leuke activiteit bij jou? Nou, hier kunnen we muren bouwen, muren metselen. Ga je een hele mooie toren maken. En we hebben hier een kaartje. En als je alle vijf de spellen vol hebt gemaakt, dus alle vijf de stempels hebt gekregen, dan kan je een prijsje winnen bij de Buurman en Buurman Show. We staan hier dus voor de Albert Heijn. We zijn bezig met het gereedschapsspel. En het is eigenlijk de bedoeling dat de kinderen de gereedschapskisten zo snel mogelijk uit elkaar halen en daarna weer in elkaar zetten. Zo, hij zit erin. Alles erin. Zo, gereedschap erin. Oké, goed zo. En welke stempel zou jij dan willen?
Het hondenpootje. Ja, hartstikke mooi. Ja, dankjewel. En ook heel veel plezier verder. Dankjewel. Doei doei. Ja! Wat goed zeg! Heel snel was ze. High five, goed gedaan! Nou, wat moet ik samen doen? Ja! Goed zo! Hallo, hallo. Bij mij kun je dozen stapelen. Je moet zorgen dat je de grootst mogelijke toren bouwt. Kijk, iedereen is al lekker bezig. En, en aan het einde mag je ze gewoon lekker omgooien. Dat is super simpel. Wil je meedoen tijdens, hè? Ja, hij doet mee in gedachten. Kom, Sarah, je mag hem omgooien, schat. Ik heb wacht, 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 wacht. Oh, oh, oh. Oh. Goed zo. Wow. Nee, ja, laat Jacob even een eentje doen. Gaan jullie samen eentje top. Bouwen? Anders is het al te hoog voor je. Maar doe er maar tussen. Superleuk. Nou, heel goed gedaan, schat. Kan jij het niet doen? Ja, met iets groter. Ja. Mag ik omgooien? Bij mij mag je hem omgooien, die kant op. Andere kant. Goed zo. Nou, kijk, we kunnen die stem. Die? Dat mag. Ja, ik weet niet welke voor jou is, maar we doen ze allebei gewoon. Oh. Hey, nee, nee, nee. Kan niet. Ik wil van jullie weten, wat is dit? Zo, en de gele buurman drukte razendsnel. Is dit goed, een zaag? Volgens mij is dat een goed antwoord. Ja, goed antwoord. De eerste punt is binnen. Ik wil van jullie weten, wat is dit? Oh, en net weer iets te laat, die rode buurman. Een hamer, ze gaat heel goed aan deze kant. Is een hamer goed, buurman? Ja hoor, een punt voor ons. Ja, weer een punt erbij. Twee punten. Wat is dit? Ja, en nu was rood echt razendsnel. Wat is dit? Een boor. Een boor. Buurman, is dit een boor? Hoho, geweldig. Weer een punt. Nou ja, weer een punt. Dit is je eerste punt, maar ik snap dat je een beetje enthousiast bent, buurman. Gefeliciteerd, jarig zijn is echt niet verkeerd. Wees aardig en ook beleefd, zeker als iemand iets deed. Zo, wat gaan we dan even zwaaien met z'n allen? Je slingers, kom, ik weet het niet, stukje taal misschien. Ja, ik wil ook jarig zijn. Oké, daar komen de cadeautjes aan. Eerst van de rode buurman. Nou, laat maar zien, geef je cadeautje maar. Kijk, hij geeft het zelf. En de gele buurman? Tadaa! Het andere cadeautje. En volgens mij heb jij een hele mooie verjaardag. Wie heeft allemaal een kaart helemaal vol met stempeltjes? Nou, het leuke is, daar konden jullie ook wat mee winnen. En er zijn 3 prijswinnaars, buurman en buurman. En die zijn ook gebeld door het klusteam en uitgenodigd om hier te zijn. En we gaan even beginnen met degene die op nummer 3 geëindigd is. En dat is van Alfio Rusa. Russo. Alfia Russo. Kom naar boven toe, daar komt hij aan. Kijk, zeg, geef me even een applaus. Ja, en een dikke knuffel van de buurman. Eerst van de gele buurman. Ja. En van de rode buurman. Kijk eens even. En voor jou het grote doeboek van buurman en buurman, alsjeblieft. En heel veel plezier ermee, hè. Ik heb hier de enige echte buurman en buurman klusmok. En die is gewonnen door Arthur Janik.
En dan wil ik van jou even weten, wat vond je het moeilijkste klusspel? Muurtje metselen? Dozen stapelen. Dozen stapelen. Ja, ik heb het gezien. Die dozen die kunnen wel een keer vernieuwd worden, buurman en buurman. Het zijn wel een beetje gammele dozen, inderdaad. Nou, kijk eens even alsjeblieft de mok en ook je kaart. En mag je weer lekker naar beneden en krijg je ook een heel hard applaus van iedereen. Ja, goed gedaan hoor. En dan gaan we naar de nummer 1. En die is voor Destan. Waar is Destan? Oh, kijk eens even. Nou, jij hebt even mazzel zeg. Is de knuffel? Wie krijgt als eerste de knuffel? Is de rode buurman? Ja. En dan de gele buurman? En dan krijg je, kijk eens even. En ook de gele buurman. En je kaart. Wij maken het in no time voor elkaar. Met een hamer en een zaag en een beitel en een boor. Komt het altijd goed? Ja, geloof me hoor. Want klussen doe je zo. Aieti, aieta, aieto. Heb je een probleempje, zeg het maar. Wij maken het in no time voor elkaar. Met een hamer en een zaag en een beitel en een boor. Komt het altijd goed? Ja, geloof me hoor. Want klussen doe je zo. Aieti, aieta, aieto. Aieti, aieta, aieto. Nou, even een applaus voor buurman en buurman. Goed gedaan, hoor, buurman en buurman.